Ze kijken naar boeten. Ze gaan dansen en gek doen. Hij doet koudons. Dus de eerste dag van het jaar dat de kei naar boeten maaien en dat is een groot feest. Is dat zo'n dag waar je eigenlijk heel lang nooit zuggen? Ja, eigenlijk zo. Ik vind het de mooiste dag van het jaar. Eerste rang? Eerste rang, ja. We zitten eerste rang. Maar draaien jongens, dan gaan we eerste rang wezen, hoor. Iets van een week op Facebook, jongen. Ik dacht, oh ja, we maken het toch net zo vol te doen. Ik heb hier ook wel even zien. Ik denk dat ze heel wild gaan dan. Ze weer los. Ja, nou, het seizoen begint weer. Hè. Dat is altijd een mooi moment. Ja, we hadden wel toch een trots gevoel. De meesten vinden het wel mooi om zich zo even te zien. En ja, met denk ik toch wel 400 meesten mee. Dus ja, vind ik wel mooi.